Beppie en Jacques van der Broek, samen verongelukt. Samen staan ze bij de hemelpoort. Als ik het goed begrijp, mag zij er wel in en ik niet. Maar met uw permissie zou ik het volgende willen opmerken, meneer of mevrouw. Dat kan ik niet zo goed zien. Hier, mijn Beppie en ik. Hier, wij zijn bijna 40 jaar getrouwd. Alles gedeeld, lief en leed. We waren ook samen bij het ongeluk met mijn auto. Dus hij krijgt nog één kans. Een kans om het goed te maken. Heb je gehoord, Jacques? Ja, ik mag dus nog een jaar terug naar de aarde. Het gaat om dit huis, Jacques. Dat is ons huis. Ja, maar er wonen nou andere mensen in. Wat moet ik doen? Vraag hem wat ik moet doen. Ik zal je helpen, Jacques. Ik zal je helpen. Beppie, ben je boven? Leef je met ons mee? Zweef je tussen sterren en de aarde en de zee? Je bent nog niet verloren, je bestaat nog niet verloren. We kunnen je nog horen als je praat. Ook al is het moeilijk te geloven. Beppie, ben je boven? Robert. Wat, nog meer spoken? Robert. Oh, ik begrijp het al. Maar ik weet al wat je bedoelt. Hoe oud is hij? 19, ja, dan willen ze maar één ding. Ja. Ja, dingen waar jij nog niks van af weet en die ik al bijna ben vergeten. Maar Jacques, hij is echt het einde. Hij is zo anders als al die anderen. Hij is anders als Jan Joris en Jan Willem. Ja, en Herman en Martijn. En weet je hoe het komt? Ja, ik weet wel hoe het komt. Hij is al 19 en al die anderen waren pas 16. Hij is zo volwassen. Ja, natuurlijk. En evenwichtig. Hij heeft een eigen auto. Hoe weet jij dat? Ik ken die types. Toen ik zo oud was, had ik ook een eigen auto. Luister eens, Pip. Het heeft zeker geen nut als ik tegen je vertel dat je je tijd aan het verspillen bent. Het is een draafkenger. Maar Jacques, hij is echt te gek. Ja, is het einde. Hij komt zo. Hij... Wat? Wat komt hij doen? Jacques, is toch logisch? Je weet het toch wel? Alsjeblieft. Luister eens, Pips. Ik wil niet ouderwets lijken. Maar zou het nou niet beter zijn als ik je er een beetje probeer van af te houden? Je bent pas 16. Jacques, doe niet zo ouderwets. Nou, daar was ik al bang voor. En geen woord tegen papa en mama. Niks. Anders zal ik ervoor zorgen dat je geen voet meer in het huis zet. Ja, ik hoor het al. Nou, die is oud genoeg voor de liefde. Hij wast af. Hij kookt. Hij helpt mijn dochter bij de huiswerk. Ik weet niet wat ik van hem moet denken, professor. Het lijkt op een traumatische satisfactieneurose. Moederdrift. Maar dat klopt er niet bij het type. Zoekt u iets? Komt u voor iemand? Neemt u me niet kwalijk. Verkeerd verbonden. Verkeerd verbonden? Was hij niet er neer geslagen voor het leven? Hé, even omlopen. Dat is Robert. Hoi. Thank you.
Ja, Sjaak, er is wel het een en ander veranderd, hè? Ja, Beb, er is wel het een en ander veranderd. Het meisje is 15 jaar. Zou ik dan niet bijvoorbeeld tegen ze moeten zeggen dat ze niet in bed mogen gaan liggen? Moet jij zeggen, huigelaar. Als het mijn dochter was, dan sloeg ik die jongen dwars door het huis heen. De voortuin in tussen de brandnetels. Gelukkig maar dat ze je dochter niet is. Zo'n jong ding. Pips is niet zo naïef als ik toen ik zo jong was. Nee. Toen jij 15 was. Een bloem. Ja. Een vlinder. Je was de koningin. De koningin van Boksmeer. Iedereen wou je. Ik kreeg je. Zo, ben je met je Beppie aan het praten? Inderdaad. Doe de groeten van. Bedankt. Nou, toe dan. Ze heeft het gehoord, ze zei bedankt. Ah, is er al thee? Ik zal even gaan zetten, dokter. Oh ja, even dit. Wordt het niet tijd dat jullie eens een nieuwe afwasmachine kopen? Ik weet een partij... Nee, dankjewel. Waar is Madeleine? Die is bezig met oefeningen voor stevige borsten. Heel goedkoop. Ik bedoel die afwasmachine. En een vriend van mij... Nee, dank je. Geen nieuwe afwasmachine. Oh, het was maar een voorstel. En, het is heel goedkoop. Die Nee. Nou, op met het gezeur. Ik heb vandaag een hele drukke dag. Oh ja, die pilletjes. Dat wil ik eens vragen. Dat zijn toch pilletjes voor het hart? En dan heb ik een oude vriend van mij, een dokter, een hele oude Belgische dokter in Sint-Nicolaas. Ja, het is geen echte dokter, maar die heeft een apparaatje uitgevonden. Dankjewel, een kopje thee lijkt me beter. Oké, dokter. Oh ja, en ik wou het ook eens hebben met u over onze Pips. Wat is er met mijn Pips? Wist je dat Pips het al met jongens... Hoe weet je dat? Nou, dat weet ik toevallig. Wat bedoel je met... Net wat ik zeg. En daar wou ik het eens even met je over hebben. We? Lijkt wel of we getrouwd zijn. We praten wel over met Madeleine. Neemt u mij niet kwalijk. En wat doet ze met wie? Ze doet het. Met Robert. Wanneer? Nu. Sjaak, Sjaakie, doe nou niet. Hoezo nu? Is ze niet thuis? Jazeker wel. Is er al thee? We must. We must improve our bust. Madeleine, waar is Pips? Dat weet ik niet. Is ze nog niet thuis dan? Ja, ze is boven met Robert. Met Robert? Ja. 19 jaar, eigen auto. En wil alleen maar... Wat bedoel je? Madeleine, doe niet zo naïef. Is die jongen nu boven? Ik denk het wel, ze heeft hem net binnengelaten. Wacht eens even. Dat is natuurlijk meneer verkeerd verbonden. Ligt Pips boven met een kerel? Waarschijnlijk een of andere creepo, zeg. Wat ga jij doen? Wat denk je dat ik ga doen? Ze is pas 15. Zullen we ons uitkleden? Hoe dat zo? Nou ja, lekker toch? Het lijkt me nogal koud. Nou, dan... dan gaan we toch onder de dekens liggen? Hm? We kunnen toch net zo goed met kleren aan boven de dekens liggen? Jawel, maar het lijkt mij zo lekker om bloot tegen elkaar aan te liggen. Lijkt me ook wel lekker, maar dan... Wat? Ik weet niet of je het weet, maar ik ben pas 15. Oh. Mijn zusje is ook pas 15. En die doet het ook al. Dan ga je toch met je zusje? Ja, maar ik hou van jou. Geloof je het zelf? Ik denk de hele dag aan je. Ik denk ook de hele dag aan jou. Heeft ze wel condooms? Die heb jij dat toch gegeven? Ik? Waarom? Ze is 15. In Abu Dhabi, daar heb ik toch een partijtje heel... Sjaak, zeg tegen ze dat er niks aan de hand is. Ik hoor net van hogerhand dat de situatie zeer kritiek is. Wat doen ze? Niks bijzonders. Nee, dat ook. Dat deden wij nog ineens vroeger. Ik ga erheen. Nee, dat kan niet. Oh mijn god, mijn hart. Madeleine, laten we niks verkeerds doen. Straks lopen ze van huis weg. Dan gaat ze met die jongen in een kraakpand wonen. Drugs en zo. We kunnen het niet voorzichtig genoeg aanpakken. Kijk even.
Hij moet optreden. Zo'n kind wil er grenzen kennen. Die moet jij stellen, als man. Ja, doe maar. Druk mij maar in die rol. Dat kind is nooit genoeg geknuffeld. En dat is in eerste instantie, als wij de rollenpatronen volgen, jouw verantwoordelijkheid. Jongert, als jij mij de schuld geeft, dan ga ik slaan. Ik ga slaan. Rustig nou. Volgens mij heb ik er boven de 100. Net goed. Zullen we onder de dekens gaan liggen? Oké. Maar dan wel met kleren aan. Ik denk dat ik en jij dat niet moeten doen. Ik zeker niet. Softie. Jacques. Tot uw dienst. Ga jij eens bij Pips kijken wat ze aan het doen is. Ja, hoe wilt u dat ik dat doe? Naar boven lopen, de kamerdeur open doen. Naar binnen kijken, meteen de kamerdeur weer dicht. En denken ze merken het toch niet. Je kan toch aankloppen en vragen hoe het met haar gaat. Oké, en wij gaan daar mee en we houden ons stil. En horen wij wel anderen of we moeten ingrijpen. Als het maar rustig gebeurt. Beppie. Ga jij ook mee? Als je maar ophoudt met steeds iets anders te zeggen dan ik zeg. Oké, moeder Gans. Onder de dekens liggen. Pip, ben je daar? Ja. Is er iemand daar? Is er iemand? Nee. Pas je wel op en zo. Ja, dag. Wie is dat? Dat was nou Sjaak. Ze ligt dus. Ja, tegen hem. Wacht, nou ik. Dag, meneer Leeflang. Hallo. Ook. Pips, Pipsie. Wie is dat nou weer? Dat is mijn vader. Ja, pap. Ben je huiswerk aan het maken? Ja. Biologie. Niet storen. Verdomme. Hey, rustig nou, maar gewoon even. Hij doet niks. Nou, ik heb anders wel eens een ros gehad. Hij slaat niet, hij is psychiater. Tja, misschien is ze echt aan het huiswerk maken. Durf jij te gaan kijken? Het ging best even durven. Zo'n, wat is het beste voor het kind? Dan moet het maar. Ik ga naar huis. Sta vast allemaal op de gang, hoor. Echt? De hele ouders zijn ook bezorgd. Alleen durven ze niks. Ik wou nooit was meegegaan met jou. Je bent zo zenuwachtig. Ja. Wat is dat? Een bivakmutsje. Een condoom? Waarvoor? Hey! Wat is dat? Dat is mijn moeder met een condoom. Oh. Ja. Ja, we hebben gedaan wat we konden. Dus nou maar wachten. Ik ga wel even. Komen jullie ook nog? Ja, dan komen we zo. Weet je nog, Beb, dat wij het voor de eerste keer deden? Ja, ik weet het nog, Sjaak. Ja, ik ook. Was de dag... Je gooit het ernaast, Sjaak. Huh? Oh, ja, dat was de dag dat ik mijn eerste brommer kreeg. Het was de eerste en de laatste keer dat je tegen me zei dat je van me hield. Daarna nooit meer? Nooit meer. Nou, Beb, dan zeg ik het nu toch nog een keer.
Ik hou van je, dat weet je toch? Ja, ik weet het. He, die brommer, dat kreng. Heb ik later verkocht met een geeltje winst. Ja, aan mij namelijk. Oh, dat staat me niet meer zo bij. Er is niemand meer. Kom op. Daar. Goedemiddag. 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 Wie was dat? Wie? Die daarnet wegging. Robert. Wie is Robert? Ah, pap, daar begrijp jij toch niks van. Maar Pip, daar schrik ik van, dat begrijp je toch? Hij is gevoelig, maar toch mannelijk. En je weet dat ik niet mag schrikken. Norbert, pil. Ja. 19. Gevaarlijke leeftijd. Beetje heavy. Nou, een beetje heavy was het wel. Maar het ging allemaal heel goed. Heeft iemand misschien een glaasje water? Hebben jullie het condoom gebruikt? Nee. Pip, verdomme, dan ga toe. Norbert, schreeuw niet tegen dat kind. Kind, binnenkort een jonge moeder. Wie zo opgefokt? Zo snel gaat het nou ook weer niet. Waterlijn, het is verantwoordelijkheid voor een moeder. Daar zorg voor. Norbert, als je mij de schuld geeft, dan ga ik slaan. Ze zijn niet met elkaar naar bed slaan. Ze zijn niet met elkaar naar bed geweest. Daar moet je er niet mee. Zijn jullie met elkaar naar bed geweest? Wel in, maar niet naar. Oh. Is dat zo'n schande om een beetje te vrijen? Het gaat om de leeftijd. Ja, maar pap, op een bepaalde leeftijd doe je het niet meer. Dus ik pak mijn kans zolang het nog kan. En ken jij die Robert al lang? Nou, best lang. Doe jij mij even open, Sjaak? Ja, ik ga al weer. Ik heb mijn autosleutels boven laten liggen. Aha. Dan zit je in een lastig pakket, Freek. Kom binnen. Robert. Juist, Robert. Ga je gang. Zo, hier is Freek. Robert. Juist, Robert. Ah, verkeerd verbonden. Allemaal zitten. Allemaal zitten. Het lijkt me misschien beter dat we even gaan zitten. Kom maar, Robert. Doe maar net of je thuis bent. Ga maar lekker zitten. Zo. Allemaal een kopje thee. Iets drinken misschien. Drankje, meneer Norbert, wat drinkt u? Thee. Thee. Robert, hoe heet je verder? De Vries, meneer. Oh, De Vries. Jacques, vraag Maddie wat ze wil drinken. Maddie, wat wil je drinken? Sherry graag, Jacques. Sherry. Pips. Cola, Jacques. En Robert? Ook cola, alstublieft. Robert, ook cola. Zo goed? Nee, hij wil liever bier, Jacques. Of heb je liever bier, Freek? Robert, als het mag, graag. Zit jij bij Pips op school, Robert? Ja. Oh. Proost. Op de liefde. Op de liefde. Ja, op de liefde. Op de liefde. Op de liefde. Proost. Ja. De bleke maan, zijn stem klinkt zwoel en aangedaan. Hij fluistert iets, zij bloost en lacht. Dan is er liefde in de nacht. Een dansorkest, een mooi glas wijn. Ach, kon dit maar voor eeuwig zijn. Een streling na een enkel woord. Ach, werd die droom maar nooit verstoord.
bleef maar alles pril en lief onder koning Hartedief. De zon kleurt rood het verlaten strand. Ze lopen zwijgend hand in hand. En Mantovani klinkt heel zacht. Dan is er liefde in de nacht. Alsof de afwas niet bestaat. Overwerkt ons avonds laat. Ach, de vieze luiers en de was. De tuin. Dat maaien van dat gras. Aan het dopje van de tube tampas staan. Om maar te zwijgen van bordelen en minnaars. Een oude bekelaar. Die sterrennacht, die bleke maan. Zolang ze aan de hemel staan. Zolang er in de zomernacht. Mantovani klinkt heel zacht, zolang de afwas er niet is. Geen hel en geen verdoemenis. Zolang genieten wij ervan. Een man, een vrouw, een vrouw, een man. Hij fluistert iets, zij bloost en lacht. Zolang er liefde is vannacht. Vannacht. Aardige jongen. Wat zei je? Aardige jongen. Heel simpa. En beeldschoon. Nou, beeldschoon. Goed lichaam. Zeg, als die Sjaak vannacht naar binnen wil, dan moet je nee zeggen. Ik wil hem vannacht niet in huis hebben. Als Peppy hier ontspookt, dan komt hij morgen maar. Hier is ze niet, anders zou ik het voelen. Waar lig ik nou op? Condoom? Je bivak met je... Peppy, ben je boven? Leef je met ons mee? Zweef je tussen sterren en de aarde en de zee? Je bent nog niet verloren, je bestaat nog niet verloren. We kunnen je nog horen als je praat. Ook al is het moeilijk te geloven. Peppy, ben je boven?